Een aantal sletten rondom de biovergister in Marm binnen tiisdei en waasdei hielendal leeghellen. Een lekkage van tinnefractie, dat is een restproduct van het vergisten van mest, wie daar de oorzaak van. Tinnefractie wordt boeten de wintermannen om vanwege het hege stikstofgehalte onder oren broekt als vervanger van kunstmest. Dunne fractie is eigenlijk vanaf onze vijver in de sloot gelopen. De vijver heeft een verbinding met de sloot om het regenwater af te voeren. En ja, helaas is daar dunne fractie in terechtgekomen. En daardoor is een dunne fractie direct in de sloot gegaan. Waardoor het in het waterstelsel terecht is gekomen. Tijdens het iepenjen en sluiten van kleppen is door menselijk handelen iets misgegaan. Werd door de tinnefractie dus net in een orenopslagsilo belonnen, maar via de vijver in het iepen waterrekken. Tiesje sloegen de werknemers daarop aan en waren voor alle instanties informeren. Ook direct toen we de melding hebben gedaan gisteren, toen we erachter kwamen, hebben we gelijk met de wetenschap om tafel gaan zitten. En hebben we een plan van aanpak gemaakt. En daarom hebben we ook de sloten in de omgeving direct ingedampt. En zodoende hebben we geprobeerd om de zaak in te perken, zoveel mogelijk. De lekkage had van Safir bekend een lietse wieken dwarren. De skeer van de omjouwing is op dit stuit nog moeilijk in te schatten, maar de eerste metingen lieten zien dat het voortpompen en uitbageren van de sletten wel geholpen had. Vanochtend hebben we met de wetenschap ook diverse analyses gedaan. Het water aan de hoofdwatergang ziet er een stuk beter uit. De sloten achter het bedrijf zien er goed uit. Dus onze focus is nu met name om hier de sloot aan de voorkant zo schoon mogelijk te maken, zodat we wel gewoon weer verder kunnen. Als dit allemaal gedaan is, dan gaan we ook echt analyseren van ja, hoe kunnen we dit nou in de toekomst voorkomen? Want dit is natuurlijk gewoon niet goed.